en heel erg tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Enzo Knol en gisteren heb ik een poging gedaan om mijn baard, die nog nooit volgens mij zo lang is geweest, blond te gaan verven. Dus te blonderen. Dat is toch wel redelijk gelukt na een nachtje slapen. Gisteren zagen we niet echt het resultaat, maar nu is het op sommige plekken wel heel erg blond geworden. En op andere plekken is hij nog meer oranje geworden dan dat hij al was. Ik heb ook serieus aan mijn moeder gevraagd, mama, hoe kan het dat ik gewoon boven donkerblond ben? Gewoon van mijn haarkleur. Ja, het is nu wel heel donker trouwens. En hoe kan het dan dat in mijn gezicht, mijn baard groeien en mijn snor, dat gewoon oranje is? Hoe kan ik een ginger zijn hier? En niet dat ik het erg vind. En toen stuurde mijn moeder dit berichtje. En daar moest ik wel heel erg hard om lachen, omdat ze zei van, oeps, ik heb toch iets gedaan met de melkboer die ginger was. Maar nee, het komt dus blijkbaar vaker voor volgens mijn moeder. Maar ik werd dus vanochtend wakker, toen keek ik in de spiegel en had ik zoiets van, nou, het is toch wel redelijk een ander kleurtje geworden. Maar ik denk dat het maar tijd wordt om hem toch eraf te gaan halen. Het begint ook overal een beetje te kriebelen. Maar hey, eventjes het volgende. Het kan zijn dat ik af en toe even mijn andere camera erbij pak, omdat deze camera wat kuren begint te krijgen. Moet je opletten, dit is echt heel erg vaak. 1, 2, woep! Hoe kan dit nou? Echt heel erg vaag. Ik heb geen flauw idee. Er is iets met mijn camera aan de hand, maar ik weet niet wat. Misschien zijn er experts die weten wat er aan de hand is. Ik weet ook niet of het aan mijn body ligt van de camera of dat het echt aan de lens ligt die erop zit. Maar in ieder geval, als ik inzoom, dan is alles gewoon prima. Maar zodra ik ga uitzoomen, dan krijg ik een soort van fisheye lens. Het geeft aan de ene kant wel echt een heel erg cool effect. Zoals dit. Het is echt gewoon een rondje van mijn stuur. Gewoon de lens. Alleen ja, in de hoeken, zoals je kan zien, ja, is er geen beeld. En het hoort natuurlijk niet zo. Het hoort natuurlijk gewoon helemaal zo mooi opgevuld te zijn. Ik moet nog steeds heel erg wennen aan dit beeld. En ik denk dat jullie ook echt moeten wennen aan deze lens op deze manier zo. Maar ik kan er helaas niks aan doen, zoals ik al zei. Maar laten we even naar de winkel gaan, want ik heb een ideetje voor mijn baard. Ja, ik wil, nu ik nog een baard heb, wil ik er toch even gebruik van maken. Er zijn trouwens veel reacties gekomen op toen ik mijn haar helemaal eraf ging halen. Maar hey, ik zie nu dat kort haar heel erg verleidelijk is. Verleidelijk kort haar. Dus ik weet niet wat jullie zeggen over het korte haar bij jou is echt lelijk en zo. Maar het is gewoon heel verleidelijk, ja? Ik ga deze gewoon meenemen. Even trouwens voor de duidelijkheid. Normaal gesproken haal ik nooit shampoo omdat er staat voor kort haar of voor lang haar of voor donker haar of blond haar. Dat boeit me helemaal niks. Ik pak een fles, ik doe hem open, ik ga ruiken. Oh, dit is echt lekker. Nou, dan neem ik het mee. Of het nou voor kroeshaar is of krulhaar. Als ik het lekker vind ruiken, dan was ik mezelf er gewoon mee. Geen idee of jullie per se, voor als jullie krulhaar hebben, krullen shampoo halen, maar... Er staat hier ook op perfecte krul, maar hij ruikt lekker, dus ik heb hem gewoon meegenomen. Ik sta hier op de afdeling mooi kleurrijk haar. En nu zien jullie allemaal van die perfecte foto's met haarkleuren en blond en grijs en noem alles maar op. Nou, ik heb dus gisteren mijn baard geprobeerd blond te maken. Is niet helemaal gelukt en nu zie ik hier in de actie dat je een potje kan kopen met haarkleur en dat dat in 3 tot 10 haarwassingen eruit is. Dus laten we deze meenemen. Dit is wel echt goed blauw. En laten we deze proberen in mijn baard te smeren en hopen dat dat vast blijft zitten. Dus ja, misschien heb ik straks wel een smurfbaard. Ik deed de golfvereniging, de Drentse Golfclub in Assen. Heb ik al deze balletjes gekregen. Echt super tof. Daar ben ik echt ontzettend blij mee. Want dan kan ik een keer allemaal balletjes gaan slaan als ik wil oefenen. Dus ja. Het was echt super komisch, denk ik. Helaas stond het niet op film. Ik krijg echt heel veel mooie, grappige, gekke momenten op film. Maar nou, dit stond er helaas niet op. Dus heb ik het nou even op deze manier laten zien. En kunnen jullie zelf een beetje inbeelden hoe het er echt uitzag. Sokje. Ik ben weer thuis. Sok. Kijk. Moet je nou eens kijken, Sok. Ga! Is het goed zien? Nou, tijd om mijn hele gezicht te doen. Oh nee. Als dit goed werkt, hè? Ik kan jullie laten zien hoe hun. Met een internet. Dus 10 minuten later.
1. Wow! Ik moet gewoon beter wassen, ik heb geen idee. Maar oké, jullie krijgen straks het eindresultaat. Zet je uitlaat even open. Mocht je stiekem houden. Hey, thanks man. Rustig aan, hè? Ja, ja. Ik dacht. Even de mensen! Zet je uitlaat even open. Ja, die is open. Oh, what? Hij is er niet, hè? Hey, fijne avond. Hey, dankjewel, hè? Rustig aan, jongens. Love you, hè? Hey, love you too, hè? Ik volg je stiekem, ouwe. Hey, thanks, man. Rustig aan, hè? Ja, ja. Ik dacht, ik haal nog even een koffie hier zo. En ik was niet de enige die nog even wat wilde halen. Want er waren een paar gasten die volgens mij wel een biertje of twee, drie misschien meer op hadden. Ik volg je stiekem. Oké. Okay. Mag je moeder het niet weten dat je me volgt? Of ik weet niet wat hij daaronder verstaat van ik volg je stiekem. Maar altijd leuk als ik mensen op deze manier even blij kan maken. Ook al is dat heel erg. Ik ga niks doen. Wat is hij? Wat is er? Tadaa! Ah. Yo, Eminem! Yo! Eminem, what's up? Cool? Cool? Nee. What the fuck is dit, man? Yeah. Yeah, man. Ik had zojuist echt het meest toepasselijke nummer ever gedraaid. Welk nummer denk je dat ik in de auto heb gedraaid onderweg hier naartoe? Welk nummer? Ja, denk aan blauw. I'm blue, da ba da. Ja, man. Die heb ik net gedraaid. Vet. Cool, hè? Het past er wel bij, ja. Dan heb je weer een spuit gedaan. Ja, het is een tijdelijke haarspoeling. Ze gaat met 3-10 wasbeurten gaat het eruit. Het past helemaal niet bij je outfit. Nee, hè? Nee. Alles rood en allemaal. Maar hé, ik wil je nog wat laten zien. Nou. Jij bent er klaar voor? Nee, je hebt je haar ook gedraaid. Ben je er klaar voor? Ja. Nee, mijn haar valt mee. Ah, ja. Valt mee, hè? Ja, dat kan wel. Het lijkt gewoon alsof je een beetje door de mos heen gerold. Ja, het is wel donkerder geworden, want ik had ietsjes blonder haar, maar dat is nu gewoon een beetje. Ik weet niet of je het op camera ook goed kan zien. Jawel. Maar het is een beetje. Je ziet het wel op mijn hoofdhuid, zeg maar. Zie je dat? Op mijn hoofdhuid. Ja, maar wat is dat dan? Dat is helemaal blauw. Ja, ik heb het echt ziek erg ingesmeerd. Why? Ja, omdat ik dacht dat hoe langer ik het insmeer, hoe blauwer het wordt, maar dat was niet het geval. Wat wordt je titel? Ik heb een smurf gezoend. Nou, op zich is dat best wel een goede titel, ja. Ja, op zich. Nee, dat is leuk, man. Ja. Dus, weet je wat leuk is? Ja, dat ga je nooit geloven. Ik heb sok ook geverfd. Kan dat? Zij is daar helemaal geen fan van. Nee, tuurlijk niet. Ik ga toch niet mijn kat verven? Oh, gelukkig. Het gaat kunnen, jongen. Je hebt alles voor de clip, weet ik. Nee, helemaal niet. Ik zal sok nooit durven verven. Zeker weten niet. Nee, schat. Dus, nee. Ik heb jullie deze foto nog helemaal niet laten zien, maar hier was het wel echt heel erg blauw, hoor. Als dit zo was gebleven, dan was het eigenlijk wel leuker geweest. Maar, hey, ik heb wat leuks. Dus kijken. Hey, wat heb jij een mooie knolpower trainingsbroek aan? Ja, toch? Hey, heb jij mijn nieuwe website al gezien? Ja, hebben we net helemaal bekeken. Nee, even serieus? Oh. Neem een kijkje. Oh, ik heb nog niks. Ik denk echt dat je trots gaat zijn. Ja? De website is nog nooit zo mooi geweest. Nice. Ik ga kijken. Blijf leuk, hè, als ik dit doe. Ik ben benieuwd. Ja, ik zou het echt doen. Wat is de website ook weer? Knolpower.nl. Oh, is dat een C of een K? Dat speel je met K-N-O... L... Power.nl. Ik moest zelf even nadenken. Ja, zeg het zo vaak, maar je weet het nog niet. Ze hebben wel eens van die grappen, weet je. Het begint met de K, eindigt op 0 power. Knolpower? Ja. Oh, .nl. Nee, ik zie dat ik het gemist heb. Precies de 20.000 kilometer.